Wou den corredor beter merken. Hi, ik zie John Ball hier van den Herren zijn huis. Weet je, dit video had ik niet gepland te merken, maar ik wil het merken aan bloos van een oorzaak. Dat is dat duur en ik zal zijn op wat van een Läwen zijn, wo we staan dan. Wanneer je niet best hier te maken, deze corredor hier in zo'n raam, ik wil die van jou een paar weer zijn door dit video. Dat is dat duur en ik krof aan op onze toon. Om dood reden naar een leven reden. Wo was die gaan? Wat hier zal passeren. Ik wil die van jou nog wat veel. Weet je wat, du wordt zoveel gereed van wat alles aardig is. De highway is aardig, de tuintjes zijn aardig, dit is aardig. De mensen voor te zijn, die worden doodziel, die worden deze dingen doen. En weet je wat, in die echt zijn deze dingen wat passeren dan. En mensen reden. Maar hebben we toen echt waar we ophangen aan ze weer te changen. We worden ophangen aan zegen te reden. We worden ophangen aan de mensen te zegenen wat op deze corridor schaffen dan. Wat hast du links deze corridor wat du hier vorne is? Wat is met de mensen wat te schaffen dan? Weet je wat? Best al wanneer du samen schaffen dan, maar volgens die doet als een zee wat er dan. Voor die en mijn goud, dat wat er dan. Weet je wat, dit weer een ding van jou in den Herren zijn huis. We zien zo stad. We geloven dat dit wat die doen, dit is een goud voor onze kinderen, voor onze grootkinderen, wat immer hier is, wat die hier niet hebben meer doen. We hebben een stuk voor gebed en nu zullen we dit passiert. So, wat wij van hem, we zien bestet, we worden voor een pizza gewoon, we voor pizza, maar simpel, ganz simpel. Zij aan pizza en brachen de oorbergen. Zij aan pizza door en zo, dat dit kan bloos zijn dat we dankbaar zijn voor wat die doen. En weet je wat mij zeer interessant is? Ik red met die man door, die wat uitgesteld is, dat is een highway, dat is niet een highway meer. En hij zei, die het feit dat is een andere spaakje feit. Die voor links een corridor, zo zei dat die weer nu, ik lees het gisteren, we hebben zijn dompe aangesteld, plus we einer hat am Fedrein. De andere hat am andere ziet Fedrein, wie een ander voor die twee keer. Ik weet niet wat, zij vertellen een lange geschikt, wat alles passiert hier. Maar sagte, ja, dit is een corridor ontschoft, dat je niet hebben meer aan den. Maar in de andere hand komt, dat die de eine Stunde voren, die zegt, wanneer nu aan den corridor schoffen, dan, nu wordt dat wel in 40 minuten dan. Die willen dat niet respecteren, dat hier zo op deze corridor wordt geschoft, dat wordt niet hebben meer. Ik wil die zeggen van jou, vielleicht zullen we een klein beetje sagen, wer sind die nach? Wir sollen uns vielleicht ein bisschen schämen. Und sagen, wo haben wir nicht mehr Respekt für das Land? Wir haben nicht mehr Respekt, dass wir die Menschen nicht mehr segnen, dass wir die Menschen nicht mehr sagen, hey, die doen eine gute Arbeit, wir wollen gute Dinge sein. Weet je wat, tu en ik gaan kroven aan het muur. We hebben dat changen, we hebben zijn, wie we van ons zegen te zijn. We hebben bezorgd dat te voeren. We hebben zijn van de mensen de hulp veel niet te helpen. Weet je wat, we moeten ook beziehen corridor. En ik heb een paar maal old-fashioned highways geschoven. En die een beetje meer. Weet je wat, de mensen zijn respectvol. Wanneer die voorbij voeren dan, die worden luisteren naar een beetje non-bang. Dan staan die worden een beetje ziet-bang. Dat is goed erin aan de andere zijde, maar die worden niet te ziet-bang, wanneer die schoven is. Waarom? Because dat is een horror volk. Call it fight wat er niet wil aandrehen. Maar weet je wat, er vangt aan om te draaien. Maar op brug dat die en ik worden zijn, wie worden entscheiden. Wie worden vangen om te draaien. En want die was een gouden loon zijn. Want die was een loon zijn, wat er worden gouden highways hebben. Wie geloven van de stad erop, je worden grote breien zijn. Du wordt een corridor zijn van waar het schijnt te lang voor. Maar weet je wat, er brug net dat die en ik vangen om te zegenen. En dat die en ik vangen die om met te houden. Dat die en ik worden vangen te zeggen, yes, dat is mogelijk. Because dat weet wie dat dort passeren kan. Weet je wat? Dit is het enige wat ik van jou wil zeggen. Dit jij niet aan pizza, dit jij niet aan koken, dit jij niet aan den Herren zijn huis. Dit jij aan die leven. Dat du wordt zijn, ik wil van te doen. Wanneer je in de kerk bent, houd met. Ja, weet je, hier is een grote kerk. De Herren zijn huis is niet aan mond, maar een grote kerk. Maar weet je wat, we kunnen al dingen doen. Wanneer we zijn, waar we ons kerk opstaan, waar we de vangen te zien, waar we de helpen, waar we de zijn, waarvoor we zij doen op deze corridor hier. So, weet je wat, this morning, we werden zo geschokt dat we zeiden, hoe dankbaar we werden wat hij deed. Wat hij kon hier te doen. Weet je wat, en die vertreedt met een grote smile. We voerden voorbij, want die alle eten die doen, die ging tot alle schijn. Weet je wat, dat we, because somebody had gezegd, ik geloof dat dit kan beter worden. So, ik wil die van jou zeggen, krijg die rood. Wir fangen an Unterschied zu merken bei diesem Korridor. Wir fangen te segnen. Wir fangen te helpen, wo wir können. Er steht immer grund sein. Und er steht immer sein, alles geht aardig. Weet je wat? Leven spreken. Leven spreken. En weet je wat? Du en ik worden dat zijn. En noem van Jezus. Gott is zegen en had wieder eine schöne Zeit.